Bij de strijd om de zilveren bal gaat het om de beste sprinter oer 100 meter. Kwartebaan in de Ljouwerter Overstedehal. Bij de vrouwen doet Antoinette de Jong uit Rotterdam 2 weken geleden nog treden op het WK Allround. Het is hartstikke leuk en leuk voor alle sprinters van de wereld. En dat ze nog hier bloeien voor dit, na de World Cup nog. Dus dat is hartstikke leuk om mij te dwan. En ja, ik ben nog tot de ronde 2 kom, dus nou, dat is wel leuk. De beste wie de Canadese Heather McLean. Zij bleun alle chinstanders met gemak voor. Ook in de finale tjen de Tsjechische Erbanova en Kodaira uit Japan. En dan de mooi. In de hele finale riet Jesper Hospes van het Heerenveen de beste tijd van de jong. 9 seconden en 61 honderdste. Maar dan de finale. Die wint Jesper Hospes krek net. Gilmore Jr. uit Canada is de rapste, Var Hospes en de Japanner Haga. Als je Safi komt, dan wil je winnen. Maar ja, hij wie gewoon beter. Laten we het erop horen. Hè? Die hele finale, die tijd vandaag, dat weer de beste nevens mij van de dag. Ja, wie gewoon de alles goed vindt. En die rit die kloppen. Voor mijn gevoel en kwartier, 61, kom ik heel griezelig dicht bij mijn Nederlands record. Hier op Lauwert. Ja, dat staat op 59 nevens mij, of net? Ja, klopt. Vaart hij maar de Christen 12. Nu weer het razendsnel. Dus het jouwt wel aan dat ze hier een mooi plaatsje deel lezen kennen. Oud-sprinter Jan Ikema rikt de prijzen uit. De zilveren bal is voor Gilmore Jr. en Heather McLean.